internetvrijheid. Een complex begrip. En daarom zijn we ook blij dat we een aantal experts hebben vanavond die dat begrip wat beter kunnen uitleggen dan ik net heb gedaan. En laten we daarom beginnen met de organisatie die internetvrijheid eigenlijk als het hoogste doel heeft in hun bestaan. Bits of Freedom. We zijn ook heel blij dat we de directeur van Bits of Freedom hier hebben. Dames en heren, maak een hartelijk applaus voor Ot van Dalen. Ja, kom hier hoor, Ot. Hier. Dag. Ik dacht dat ik via die kant moest opkomen. Dus, ja. Hi Ot, nou, welkom bij Tech Talk Late Night. Hier in het Paard van Troje, ben je wel eens eerder geweest? Nee, eerste keer. Kijk eens aan. Nou ja, normaal hebben we je popmuziek, nu hebben we een praatprogramma. En met jou hier van Bits of Freedom. Nou, vorige week, 1 november, hadden jullie een soort van de dag van het internetvrijheid, hadden jullie genoemd. Jullie hebben in mei ook het manifest internetvrijheid uitgebracht. Met name ook om de verkiezingen een beetje bij te sturen. Dat soort dingen doen jullie. Klopt. Met maar weinig mensen, toch veel effect. Maar even de basics, internetvrijheid. Wat betekent dat voor jullie? Internetvrijheid is waarom ik opsta. Het is waarom ik naar mijn werk ga. Het is waarin ik geloof. Toen ik 10 jaar oud was, zat ik al achter de computer. En ik was zo geïnspireerd door de mogelijkheden die digitale technologie ons bieden. Als ik iets wil programmeren, dan kon ik dat. Als ik iets zocht op het internet, dan kon ik het vinden. En die mogelijkheden zijn alleen maar groter geworden. Maar zoals je ook zegt, die vrijheid, die kan ook weer, of die mogelijkheden, die kunnen ook weer tegen je gebruikt worden. En je ziet dus dat waar wij de mogelijkheid hebben om alles op het internet te zetten wat we willen, dat we tegelijkertijd worden gecontroleerd. En dat wat we doen op internet precies wordt bijgehouden, dat wat wij met elkaar versturen, dat precies wordt gecontroleerd. En daar maken wij ons dan weer heel veel zorgen over. Ja. Dus het zijn eigenlijk die twee kanten van de medaille. Het is zowel beter als slechter geworden, zou je kunnen zeggen. Ja, dat is het inderdaad. Oké. Nou, wat concreter. In dat manifest hebben jullie een aantal dingen beschreven. Uh-huh. De overheid moet niet alles controleren wat we doen. Er moet nieuw auteursrecht komen, zodat je dingen wat vrijer kunt verspreiden. Internationale verdragen, een hoop naar spul. Jullie hebben het allemaal een beetje opgesomd in mei, begin van de verkiezingen. Klopt. Nou, we hebben nu net een kabinet. Ik weet niet of jullie het akkoord hebben gelezen, maar er staan een aantal dingen over internetvrijheid in. Ja. Dat is wel leuk. Het auteursrecht moet herzien worden. Netneutraliteit, dat niet heel erg gestuurd wordt. Daar komen we straks nog over wat dat allemaal precies betekent. Zijn jullie tevreden met de uitkomst van de kabinetsonderhandelingen? Het is al beter dan de vorige keer, want de vorige keer stond er precies 1 zin over internet in het regeerakkoord. En die zin was, de regering zal een open en vrij internet bevorderen. Dat tegenover 99 zinnen over de echte snelweg versus 1 zin over de digitale snelweg. Nu zijn we bij 3 of 4 punten ten opzichte van een enorm stuk van 80 pagina's. Ik heb het gevoel dat de regering het nog onderschat, maar we komen er langzamerhand. Ja. Okay. Ja. Nou ja, het is nog een beetje abstract wat er staat in het regeerakkoord. Wat is je gevoel bij de Paarse Club? Paars min, moet je eigenlijk zeggen. Nou, van oudsher heeft de VVD natuurlijk 2 stromingen. De ene is meer voor de privacy en vrijheden, de andere is meer voor veiligheid. En je ziet die discussie eigenlijk heel erg terug in de vorming van de regering. Opstelten en Teven, allebei VVD, die hebben een sterke neiging, zien wij de afgelopen jaren, en dat zie je ook nu weer, een sterke neiging om toch veiligheid boven vrijheid te stellen. Het PvdA, die zou je denken, is iets gematigder. Maar het is niet zo dat zij per definitie grondrechten belangrijker vinden dan andere maatregelen. Dan andere belangen. Ik ben zeker niet optimistisch. Ik ben best wel bezorgd. En er zijn een paar dingen waar we ons wel zorgen over maken. Okay. Nog zo'n voorval. Vorige maand bij Project X, Tech Talk hadden we het over Project X. Hè, dat meisje wat dan de privacyinstellingen verkeerd had ingesteld. Iedereen kwam naar haar toe. Het één grote puinhoop. Dat gaf een hoop opvolgberichten. Met name via Twitter. Er waren een aantal mensen die gingen dan op Twitter zetten van, ja, er is nu een Project X in Arnhem, in Gouda, weet ik het wat. Dat gaf natuurlijk heel veel onrust. Hè. Krijgen we daar ook diezelfde rellen of niet? En er was ook 1 jongen in Horen, geloof ik,
Die had dus getweet van nou, Project X in Horen, kom allemaal, retweet, retweet, retweet. De politie had heel veel mannen macht ingezet. En toen is de burgervader, die is dus naar die jongen toegegaan. Die heeft gezegd, dit heeft, nou wat was het, 20.000 tot 30.000 euro gekost. Moet jij betalen vanwege die tweet. Wat vind je van dat soort gevallen? De dynamiek van sociale media, daar moeten we echt nog mee leren omgaan. Als we iets op het internet zetten, op sociale media, dan kan het soms een explosief effect hebben en kan het door andere mensen worden overgenomen zonder dat we daar zelf nog iets over in de hand, zonder dat we dat zelf in de hand hebben. En dat, die dynamiek, die maakt dat de regels daarover ook misschien niet meer 1, 2, 3 toepasbaar zijn zoals ze vroeger toepasbaar zijn. Dus het ligt wel voor de hand om daar scherper naar te kijken en te zeggen, diegene die via sociale media gebruik maken van sociale media om bepaalde bewegingen op gang te brengen, die zou je daar scherper voor moeten aanpakken dan voorheen. Mm-hmm. Maar ik vind het wel wat straf om meteen de eerste keer dat dat gebeurt iemand daarvoor te pakken. Maar in principe als iemand zoiets tweet, kun je die wel verantwoordelijk stellen? Het is heel simpel. Als jij dingen op internet doet, dan ben je niet vogelvrij. Nee. Ook daar gelden natuurlijk rechten en plichten. En wat je op internet doet, ja, daar zal je zelf voor verantwoordelijk moeten worden gehouden. Nee. Waar ik me zorgen over maak, is de reactie die je dan meestal hoort. Dan hoor je rellen in Haren, komt door social media, heeft er iets mee te maken. Dus we moeten social media afschaffen. En daarvan denken we, nee, dat is natuurlijk volstrekt disproportioneel. Toen er een revolutie was in Egypte, toen hebben ze het hele internet uitgezet. Ja. Heeft de revolutie daarmee een klap opgelopen? Nee, natuurlijk niet. Het is gewoon doorgegaan. Die twee die hangen niet noodzakelijkerwijs met elkaar samen. En als je de een uitzet, social media, ja, dan raak je ook heel veel verkeer en heel veel mensen die volstrekt legale dingen doen. Ja. Maar dat is inderdaad de blokkades, daar gaan we straks nog uitgebreid over spreken. Maar je bent ook jurist, hè? Kun je ons eenvoudig uitleggen hoe dat in de praktijk gaat? Bijvoorbeeld Hans de Vries, die roept verschrikkelijke dingen op Twitter. Een agent ziet dat, terwijl het is gewoon een andere naam. Ik ben het, maar ik noem mezelf Hans de Vries. Ik heb het ook via een Gmail-account gedaan. Hoe komt zo'n agent dan uiteindelijk bij mij terecht? Dat hij weet dat ik dat heb gedaan. Ja, nou, ik denk dat het eigenlijk niet een juridische vraag is, maar meer een technische vraag. Hoe werkt het met de gegevens die over jou worden opgeslagen bij dat soort diensten? Als jij het internet opgaat en je gaat op Twitter bijvoorbeeld jezelf berichten verspreiden, dan wordt bijgehouden vanuit welk IP-adres je dat doet. Ja. Nou, dat IP-adres kan je vervolgens opvragen bij een telecomprovider en daar komt dan weer als politie en daar komt dan weer een persoon achter vandaan van wie dat IP-adres is. Dat is ook niet zaligmakend, want heel veel mensen die maken misschien gebruik van een wireless netwerk in een koffiecompany. En op die manier zijn ze misschien helemaal niet te achterhalen. Maar dat is een begin. Ja. Je hebt natuurlijk ook veel zelfreinigende krachten op het internet. Michiel, kun je hem even naar mijn laptop zetten? Ik ben benieuwd wat je van deze tweet-account vindt. Doodsbedreiging heet hij. Dat is iemand die iedereen die een doodsbedreiging uit op Twitter retweet. Dus die doet dat om te laten zien wie zich eigenlijk misdraagt. Ja, er staan echt hele gore dingen op, weet je wel. Van, als ik gemaakte reiskosten niet kan declareren, dan steek ik elke medewerker neer. Nou, dat is leuk voor de NS, weet je wel. Je wil fucken, nou kom maar, kogels in je lijf. Dat soort dingen worden dus geroepen op internet. Maar deze man die laat het dus zien op deze manier. Nog mooier, als je naar de website gaat, doodsbedreiging.nl, dan heeft hij ook nog de tweets naar locaties. En dan, hier zitten ze, weet je wel, een soort met van pak ze. Vind jij ethisch gezien, moet dit kunnen? Of is het juist goed dat dit een beetje de zelfregeling is die plaatsvindt op internet? Of doet deze man eigenlijk hetzelfde als de doodsbedreigers? Om te beginnen, als je dat soort dingen op internet uit, dan is er een grote kans dat je strafbaar feit pleegt. Afhankelijk van hoe serieus je het meent. En zeker op internet is het best wel gebruikelijk om mensen te bedreigen met de dood, krijg ik de indruk. Dus misschien moet je het iets minder serieus nemen dan dat offline is. Maar dat gezegd hebbende, dat is dus wel een probleem. En ik vind het
volstrekt voor de hand liggen dat aan de hand daarvan, aan de hand van dat soort algoritmes, dus degenen die dat zeggen, worden in kaart worden gebracht door zo iemand. Als je iets op internet zet, zal je er toch ook rekening mee moeten houden dat het een publiek gebied is. Ja, ja, oké. We hebben het gehad over de vrijheid van meningsuiting. We hebben het gehad over privacy, daar hebben we vorige keer al uitgebreid over gesproken. We hebben het gehad over blokkades. Welke onderwerpen moeten we nog meer behandelen vanavond? Nou, één ding waar ik me heel erg zorgen over maak, en dat is een ding waar ik ook jullie aandacht voor wil vragen, is de herziening van de wet op de inlichting en veiligheidsdiensten. Nu is het zo dat als de politie iemand wil aftappen, dan moeten ze naar de rechter gaan en dan moeten ze specifiek aangeven wie ze willen aftappen. De regering die wil dat graag anders zien en die wil de wet zo aanpassen dat veiligheidsdiensten, dus niet de politie, maar veiligheidsdiensten, ongericht internetverkeer mogen tappen. Dus die mogen niet zeggen, wij gaan het verkeer van Chris monitoren, maar die kunnen gewoon naar het Amsterdamse Internet Exchange gaan, hè, een knooppunt waar heel veel internetverkeer bij elkaar komt, en daar zeggen, geef ons maar alle verkeer van iedereen die hier overheen gaat. En dat is natuurlijk zo volstrekt onacceptabel in een land als Nederland. Dat is iets wat je hoogstens in landen als Libië denkt tegen te komen, waar bleek na de val van Gaddafi dat inderdaad op grote schaal internet werd gemonitord en zo dissidenten in de gaten werden gehouden. Maar in Nederland zou je zoiets nauwelijks voor kunnen stellen. Ja. En toch willen we dat voorstellen. Nou, dat vind ik heel, heel zorgwekkend en ik hoop ook dat jullie daar allemaal tegen ageren. Ja, maar dat is het klassiek dilemma van de vrijheid. Hè? Om de vrijheid van de mensen te beschermen, moet je de kwaaien in de gaten houden. Eigenlijk hun vrijheid beperken. Maar die gaan er toch altijd weer tussendoor, waarmee je uiteindelijk de vrijheid van de massa weer beperkt. We komen er niet uit, hè? Moeilijk. Ja, het is een continue strijd. Een continue strijd die wij ook de hele tijd voeren. Ja. En daarom ben ik blij dat ik het hier nog een keer kan vertellen. Ja. En daarom zijn we blij dat Bits of Freedom dit werk voor ons doen. Hartelijk dank, Ot van Dalen. Dankjewel.